Watergadingmakers binnen wil curator Robert Verdonk net vertellen. Er is tussen de 3 en 4 miljoen euro in het project geïnvesteerd. In Big Leaks de onkeep van groen, de rails en de trein. In dit geval is het zo dat als er geen doorstart komt, je echt wel kunt zeggen dat alle investeringen die tot nu toe hebben plaatsgevonden, en die lopen al in de miljoenen, eigenlijk vrijwel waardeloos zijn geworden. Je kunt eigenlijk met een investering in infrastructuur voor stroomtreins niet zoveel anders doen dan er een stroomtrein mee exploiteren. En het zou natuurlijk erg zonde zijn als dat allemaal verloren gaat, dat geld. Dus zou het inderdaad wel zinvol zijn om in ieder geval te onderzoeken of die mogelijkheid erin zit. De bedoeling van het Friese stoomtreinproject wie om van Takkemira een toeristische stoomtrein rieden te laten tussen Snits en Starem. Om het toch voor elkaar te krijgen, moet er nog meer geld op het kleed komen. Dan heb ik begrepen, maar ik moet dat allemaal nog wel onderzoeken, dat het zou moeten gaan om tenminste een bedrag van 1,7 miljoen euro. En aan de andere kant zal er ook nog het nodige geïnvesteerd moeten worden in de infrastructuur. Dat zal dan terzijde tijd van de provinciale overheden moeten komen. Mocht het alle jaren nog goed aanrennen, dan zal de trein pas in 2013 rijden, denkt de curator.